Hey, wat leuk dat je kijkt. We gaan weer lekker bewegen vandaag. En dat is hartstikke leuk en goed voor je. De beweegcoach begint met een leuk spel voor kinderen. Doe je mee? Hoi, mijn naam is sportcoach Stijn en ik ga jullie iets meer vertellen over de opdracht van vandaag. De afgelopen dagen hebben jullie als het goed is al flink bewogen. Maar vandaag gaan we die hersens eens flink aan het werk zetten. Dat doen we aan de hand van een Kahoot-quiz met 20 vragen over sport en gezondheid. Meedoen is heel makkelijk. Je klikt op de link in dit bericht en vervolgens kom je als het goed is op dit scherm terecht. Onderin kan je jouw naam invullen en eventueel de eerste letter van je achternaam. En als je op go drukt, dan start de quiz meteen. Voor het voorlezen mogen je ouders natuurlijk best meehelpen, maar probeer de vragen wel zelf te beantwoorden. Aan het einde van de quiz komt er ook een score uit. En wij zouden het leuk vinden als je die score deelt in de reacties van dit bericht. Op die manier kan je jouw resultaat ook vergelijken met andere kinderen uit het dorp of op jouw school. Er is wel één regel en dat is dat je de quiz maar 1 keer doet. Anders is het natuurlijk niet eerlijk, maar de kans bestaat ook dat andere kinderen dan de quiz helaas niet meer kunnen doen. En dat zou natuurlijk jammer zijn. Voor nu veel quizplezier en zet hem op. Ook voor ouderen is het belangrijk om in beweging te komen. Iedereen kan op zijn of haar manier meedoen. Zo blijven we allemaal in beweging en gezond. Doe maar mee! De volgende oefening doen we voor de bovenbeenspieren. En daarbij is het belangrijk dat u uw voeten een beetje uit elkaar zet om uw balans te houden. En voor die balans kunt u ook uw armen strekken. Wat we doen is, we doen alsof we gaan zitten. En vervolgens houden we even vast. En komen we weer overeind. We gaan weer doen alsof we gaan zitten. We houden even vast. En we komen weer overeind. Herhaalt u 5 keer. Na 5 keer hebben we even rust. Dan doet u het nog een keer 5 keer. Belangrijk dat uw knieholtes weer dicht bij de stoel staan. Voor de balans, voeten uit elkaar, armen strekken. We doen alsof we gaan zitten. U houdt even vast. We komen weer overeind. De volgende oefening die we doen is voor de fijne motoriek. En daarbij gaan we eerst beginnen met het losdraaien van de polsen. U pakt 1 pols vast en vervolgens draait u kleine rondjes rustig aan, niet te snel. U onthoudt welke kant u op gaat en vervolgens wisselen we van richting. Keurig, dat doen we ook aan de andere kant. Pak de pols vast en u gaat rondes maken. Onthoud weer welke richting u op gaat en u wisselt van richting. Hartstikke goed, keurig. De volgende die we doen is, voor de fijne motoriek, iedere vinger raakt de duim aan. En dat doen we eerst met 1 hand. Dus iedere vinger raakt de duim aan. Hartstikke goed. En als u bij de pink bent, dan gaat u weer terug naar de wijsvinger. Als u bij de pink bent, gaat u weer terug naar de wijsvinger. Hartstikke goed. Dat doen we ook aan de andere kant, met uw andere hand. Iedere vinger raakt de duim aan. En als u bij de pink bent, gaat u weer terug naar de ringvinger. Dus u gaat eigenlijk heen en terug. Gaat goed hoor. En probeer het maar eens met de ogen dicht, zonder te kijken. Iedere vinger raakt de duim aan. En als het goed gaat, kunt u het steeds een beetje sneller proberen. Dit was het voor vandaag. Bedankt voor het kijken en het meedoen. Tot morgen!